Het is een grote wond. Dat moet in ieder geval hechten worden. Maar die jongen is ook wat een gekke kleur in het gezicht. We hebben hier wat er aan de hoorn is. In die dagen dat ik op paard ben met Marianne, Kagor en Reinoud van basisteam Snits, kom ik een heel soort zin. Dan is het weer vol gas naar een reanimatie. Dan weer vol adrenaline naar een vluchtpartij. Van het ene naar het oren, maar als constante altijd rustig blijven onder alle omstandigheden. Ik zag van binnenuit bij de politie, basisteam Snits. De werkdruk neemt toe en het respect neemt af. In een maatschappij die het wrakselt met grote vraagstukken. Reinoud, Kagor en Marianne nemen mij mee. Zij werken dag en nacht in de grootste politieregio van Nederland, de Frieske Marren in Zuidwest-Friesland. Maar hield ik minder collega's. Wat gebeurt er in een dienst? Wanneer komen zij in actie? En hoe? We hebben het advies en bevel. Rustig blijven onder alle omstandigheden. Wat je nou toch een groep demonstranten rieden, of dat er een mem voorbij komt die in paniek is omdat een van de bijen de voet in de bootskroef kregen het. Daar zullen we bij de Rede Cliff een manifestatieplak vinden op dit moment. Op de Facebook-site van Friesland in Verzet, of Verzet Friesland, is aankondigen dat ze daar dat iedereen uitnodigen wordt om een volksvergadering bij te wennen. En dat is volgens mij een beetje doeld op de boerenprotesten. En daar ben de collega's Jochen Krek trokken van 10 minuten lien dat er in ieder geval 10 vrachtauto's en een stuk of 50 personenauto's staan. En ik een snacktent en een soort van mobiele bar waar ik alcohol kist. Nou, het is de dag dat in Leeuwarden elke keer op scherp staat, nadat er een bommelding dien is op het provinciehuis. Er wordt daar demonstreerd in de stikstofplan. Stop je. Net erdoor blikken dat het vals was. Wat heb je ook bijzondere wijn? Dat zien we net zo vaak. Het liep uit je linker remlocht stikken wie. Dus ik was soms wat onduidelijk, omdat het een Amerikaanse auto is uit je richting onjouwen. Dan begint ze gewoon iemand te knipperen. Dat is dezelfde kleur. Maar volgens mij is hij links, is hij stik. Bedankt voor de medewerking. Ja, met toch wat te verbaasd. Aan de ene kant, die gevoel als mens, de ervaring die ik boet niet werk op in de maatschappij, is heel belangrijk voor hoe ze het werk als politieman uitvoert. Aan de andere kant, maar het is wel altijd onbevoordeeld een situatie instappen, omdat vooroordeel natuurlijk heel skeerlijk wezen kan voor de afhandeling. En onterecht soms, want wij werken op basis van feiten en net op basis van aannames. En soms kun je er zelf raar in vergissen. Dan heeft het gevoel wel, dan is het wel, probeer je zo onbevooroordeeld mogelijk een situatie in te stappen. En dan denk je, oh ja, zie ik toch even mis met mijn gevoel. En dan neemt dat gevoel voor de volgende keer weer mooi in een nieuwe situatie. Dus eigenlijk is het altijd een lerend proces waar we als politie in zetten. Ja. Ja, want een voorbeeld wie dan misschien die hele grote auto die het weer in zeggen, maar die vlagen onderwijs naar dat er wat te gebeuren stier. Ja. En dat verhaal wie toch ik weer heel oors. Ja, dat bleek al dat bleek ontdekking waarde te wezen. En zo hebben we die situatie denk ik wel ingang. Maar die gevoel en de vakant zou dan toch soms wel zijn wat oors. En dat waren we wel als professionele intuïtie te nemen. Maar dat betekent net dat het altijd klopt. Nou ja, dat is juist de vlaggen in combinatie mee. Naar de auto en things. En de rest naar richting de locatie waar Joen vermoedelijk wat zit te gebeuren. Wat is de vraag? Natuurlijk, mevrouw. Ik telefoon maar niet de dokterswacht bellen. En mijn zoontje die is net in een schoot van de motor gekomen. Oei. En die heeft zo'n jaap in zijn been. Laten we eens even kijken. Pas op, rijdt u maar een klein stukje, verzet hem daar maar even aan de zijkant. Oh. De schroef van de motorboot gekomen. En hij mag dat niet en dat weet hij. Ja, nou, het is een grote wond. Dat moet in ieder geval hechten worden. Maar die jongen is ook wat een gekke kleur in het gezicht. We hebben hier wat er aan de hoorn is. En even eerst de hulp verlenen. Hem uit het water. Die staan op je been. Oké. Hij is ook wat dik, zie ik wel. Moet je heel even assisteren? Hoe is het net te zien, hè? Maar even
Moment hoor. Dit heeft een beter hoor, vast. Ja, het is, het is wel een redelijke jaap. Je kunt het vetweefsel ook zien. Beetje. Ja? En straalt het ook uit naar beneden toe? Ja. Ja? Hij is hartstikke koud. Ja, we pakken nog even een dekentje voor je hoor. Hey. Het is wel de bedoeling. Hoe oud ben jij? Goud is koud. Goud boven. Doe maar even zo een beetje om je heen. Zo. Nee, hij is niet buiten bewustzijn geweest volgens mij. Nee. Een half uur geleden gas. Kerel, heel veel sterkte. Ga ik eerst even achter jou doen? Hey, heel veel sterkte. Ja, je gaat zo even naar het ziekenhuis, naar de dokter toe. En die gaat het even goed schoonmaken. En die gaat het even hechten, denk ik. Fijn dat jullie op de juiste plek staan. Ja, het is toch bijzonder. Ja, heel bijzonder. Ik ga er snel vandoor. Oké. Oh, hier is wat reuring. Ja. Ja, hier is het, ja. Hoe vleer je dit nou aan? Voor u is het nou gewoon meer monitoren. Als het alweer een beetje ordelijk verint. Als het op een nette manier hier binnen, dan is er op zich net veel aan de hand. Maar alleen nog je onwijzigers kind natuurlijk ik al wat blokken. Ik krijg als u onwijzigers nou misschien. Ja, maar we kunnen moeilijk voortblijven. We kunnen net ons hollen ervan draaien. En het hoeft niet per se fout te wezen. Hè? Maar dan weten we hier wel even waar binnen er. En hoe volle binnen er en wat doen ze. Ja. Nou, en als dat oké is, dan komen we dat terug. En nogmaals, het is aan de gemeente om daar iets van te vinden. Ja. Als je werkt, dan weet ik alcohol schonken. Dat is informatie die we hebben, maar ik kan wel even zien dat het... Hoi! Nou, die zit al helemaal bier op het dik. Hallo! Hey. Hoi! Die ben nou haast 150 auto's al. Ik krijg winter 50. Ja. En dat winnen die is zo lang lien. Nee. Ja, prima, ja. Dan kon ik gewoon langs dit ruutje en verder helemaal geen gedoe. Maar hier is dan terugkoppeld naar de opkoop. Verhoor het je beeld van de mens keek, had je best een soort ellende sjuggen of soms volle band werd het net goed maar gaat. Ja, jij zit er net om te denken, hoor, ja. Ik probeer altijd wel daarin ook heel realistisch te blijven. Want voor mezelf ik wil te spiegelen is maar in, want ik heb natuurlijk heel soort mijn extreme jeugdoerles te maken. En ja, dat ben soms best wel jongeren, pittige jongeren, zeg maar. En dan kom ik weer, dan kom ik ervan dat je hier op voortgezet onderwijs en dan rennen er 2, 3 of 400 jongeren om, zeg maar, in de gong. En dat ben al je hele normale, leuke jeugd. En ik denk, oh ja, het Dit meeste is de werkelijkheid. ja, precies. Ja. Of dit is het grutste van de werkelijkheid. Juist, ja. Dus op die manier probeer ik altijd wel mezelf een beetje geestelijk zoom te houden. Hè? Dat, ja. De balans te houden. Ja. En dan was echt dingen voor jezelf dan. Ik ga dan een keer dan de motor rijden. En dan alleen nog of mijn maten of wat dan ook. En daar zet ik alles voor aan de kant. Dan ben ik gewoon fit en dan kan ik mijn telefoon opnemen. Dan ben ik alleen maar lekker aan het rijden en dan aan het oude horen. En Maak eens de hol leeg. dan maakt ze de holle leeg, ja. Ja, in Snit, wij krijgen een melding dat er... Wijnand, voor wie? Wow. Ja, Snits, wij zitten in Warns. En we krijgen een melding over dat jeugd in een stok ontstaan is op molenkrieten. Just diezelfde dit werk goed zien je hier nog wel? Ja, ik denk het wel. Ik denk dat ik hier wel wat bleu hing. Ja. Dus dit werk goed zien je nog? Ja. Ja. Zonder twijfel. Zonder twijfel. Nou, misschien wel in een oren hoedanigheid dat ik net meer volledig op stritten werkje. En misschien is mijn functie wel oors of heb ik wat oren neventaken erbij. Maar ik heb het uniform nog steeds on en ik werk nog steeds op stritten. Dus doet zien je dit werk nog? Ja, Volmondig ja. ja. Het mag toch gebeuren. Maar dat vind je het leuk. Ja, natuurlijk vind ik het leuk. Ja, je wist nooit wat mij is meisje in de dij. Dus dat vind ik leuk. Je wist het gewoon nooit.
soms best maar 4 minuten en dan best een kwartier bezig om het in het systeem te krijgen. Maar goed, het is wel belangrijk. Zeker als we een volgende keer met dit soort gezinnen, als we dan weer de weg komen, dan is het altijd wel fijn als je een beetje achtergrondinformatie hebt. Dan wist je even wat een beetje was kist verwacht je en wat we hulpverlening er al in zit. Het is belangrijk voor onze informatiepositie dat we wat we dienen, dat we dat goed vastleggen natuurlijk. Welke besnel moeten we gaan? Ik ben al bezig met de onrieding in Skinnegouten. Ja, succes nog even. Dank je. Ik moet nog een bakje dan maken. Ja, voor mij een zwarte koffie alsjeblieft. Zwarte koffie? Ja. 24. Ja, Alsjeblieft. dank u wel mevrouw. Dit wie de laatste aflevering in deze riege van binnenuit op paard met de politie. Alle afleveringen binnen nog waarom te zien via omroepfriesland.nl/vanbinnenuit.